Nou, ik ben begonnen toen ik een jaar of 10 werd. Toen ik naar een warme dwarpshoes hier in wat is wat. En dan kocht ik voor 24 goe naar poeder Donald Ducks. Nou, ik weet na de dag van juist dat ik heel wijs de dwarpshoes weer. En dan laai alles door de groen heen. Dus ik viel ik nekkel een Donald Duck. Nou, ik denk van, het is ook wel geweldig om dat te sparen. En toen beetje bij beetje ben ik begonnen. En toen had ik eerst dat 1990 sparen. En toen dat hier ben ik verder terug in het hier. Dus die jaren 80, die jaren 70. En steeds verder terug. Nou, Donald Duck, dat is gewoon een eind die beleeft van alles. En hij probeert het altijd werken, mislukt het altijd. En er zit gewoon een heel soort humor in dat blaar. Mijn collectie, nou ja, ik zei het altijd, het wielgrut, maar dat wordt steeds groter. Dat zie je nou ook wat kinderhasten is meer in. En het is begonnen in 1952 en die weekbladen had ik al een keer tot 2018 en via alle pockets, albums, speciale uitgaven, maandbladen. Ik haal alles. Donald Duck is begonnen in oktober 1952. Dat kun je er heel mooi op zinnen. Hè? Oktober, dan mag je C, nummer 1 staat erbij. De jaargang had ik met 10 nummers. Ik meende vroeger altijd 52, maar winter ik echt met 10. En toen werd die jaargang op. En toen ging ze verder naar 1953 tot aan 2018 en daar. Nou, hebben wij niet zien dat de Donald Duck op de tablet leest. Ja, nou, ik vind het wel heel mooi om die Donald Duck zo nee mogelijk te houden. Een zak en ben krijgen, haast zo goed een verzameling in. Om ik straks te ondermezen die dan een keer komen te zien, of voor 20, 30 hier en dan ik zien te lezen van, hey, zij er bij me binnenkwam, zag ik hem altijd bewaren. Ik een stukje geschiedenis veel later. Ik ga net alles lezen. Nou, het begin proberen ik. Het was natuurlijk toen ik jonger was, hier krijg ik meer tijd van. Maar ja, doe mensen ook gewoon, doe best elke dag best aan het werk. Kun je echt te oud worden voor de Donald Duck? Ik denk het net. Ik had vroeger was toch van ik ben aan een jaar of 13, 14 en dan haal ik er wel mee op en dan ben ik het wel vergroeid. Maar ja, ik merk nou iedereen verjongt het al. Iedereen vindt het geweldig. En ik ga er nooit in een jaar die zijn dat jongen wat in het ben achter. Nee, maar nooit.